Oh, hij telt er al. Zo, dan ben ik al de lul vanzelf, dan word ik al opgenomen zelf. Ja. Ja. Nou, praat wel. Welkom, zou ik zeggen. Dus jullie goed verzwaren deze week. Ik kom graag bij Bekkema. Ik kom graag met foto's van Bekkema, omdat ik de werkje. Het is een heel gezellig en gemoedelijk bedrijf, maar een soort vakkennis. Dus als je wat wil, dan zoek ze. Kom je maar eens even delven, dan komen de verst wel uit. Oh, het was hier weer zo gezellig. Ze hebben weer mooie foto's in een lijstje gedaan voor me. Ze kunnen er hier wat van, hoor. Want ze helpen me met moeilijke klussen. Nou, steen ik samen die foto's jouw Bekkema. Bedankt. Had nog voor het eerst klaar? Ja, Ja, goedemorgen. Oh, er zit ook nog een camera in. En al die dingen meer, ik had er geen verstand van. Nou ja, bij Foto Bekkema sta ik nu natuurlijk. En dat is natuurlijk de beste en leukste en mooiste fotozaak van Drachten en omgeving. maar je gratis erop te zitten, dus dat is helemaal mooi. Nou, ik ben benieuwd wat er met dit filmpje gebeurt. Het is in ieder geval een leuk initiatief. Nou, dat wie het eigenlijk wel. Goeie. Nou ja, ik kom hier natuurlijk super graag omdat er zo'n mooi beeldje had. Ik kijk zo van genieten, hè. En hier krijg ik natuurlijk heel goede foto's maken. Heel goede. Die moest je net altijd voor followen, ja? Net stenen, maar hennen. Waar hennen? De foto's jouw Bekkema in Drachten natuurlijk. Ontsjen.